Ik kijk even op de klok, het is 11 geweest. We gaan over naar de prijsuitreiking. Maar verder van het doen wil ik nog een geweldig applaus over de zaal, door de zaal, maar ook voor ons Bertha-band. Dankjewel. Maar ook voor de artiesten die toch weer de energie hebben gevonden om vandaag hier het 42e Gelijns Vastelovensliedjesconcours weer vorm, inhoud en bijdrage te leveren. Dus ook voor de artiesten een geer en applaus. Dankjewel. En we hopen dat we als organisatie ook het volgend jaar samen met de Bertha-band het 43e Vastelovensliedjesconcours mogen organiseren. Maar dat kunnen we alleen maar met de sponsoren die hier rechts al de ganse vanavond draaien. En hopelijk blijven draaien en ook het volgend jaar. En last ook bedoel dat je ook het volgend jaar weer de energie hebt om deze schone Gelijnse avond, deze wereldstadavond weer met vlees en bloed aanwezig te zijn. En ik kan blijven moeden, maar dan zeggen ze voor de lemmens hebben we ook genoeg gehad. Ik ga het woord geven aan de voorzitter van de jury. Ze zitten er allemaal links. Maud, Henk, Bert en Wiebrand. Die hebben allemaal een bijdrage geleverd. Maar ook Geer heb ik bijdrage geleverd. En ik ga heel graag het woord geven aan de meest ervaren voorzitter van de jury van het Gelijns Vastelovensliedjesconcours. Het woord is aan niemand minder, aan niemand meer. Geef een applaus aan Grit Tummels. We hebben nog redelijk paraat en veel punten en veel nadenken hebben we in het uitslaagbereik. Daar even vastgesteld nummer 1, 2 en 3 meer plaatsen maken van dit weekend. En toen komt de publieksjury en die heeft nog de zaak omgegooid. Die hebben 2 en 3 verwisseld. Dus wat 4 op 2 is nu 3 en wat 3 wordt in principe 2 gezet. Dus het publiek, Geert, heeft zeker een positieve bijdrage geleverd aan de uitslag. Dus dan wordt nu niet spanning nog te lang vasthouden. We gaan naar nummer 3. En nummer 3, dat is geworden. Toes is voor de sleutelpas Richie Baks. Proost Richie. Kom maar even naar voren, Richie. Richie, even zingen hè. Kort en krachtig. Korte versie. De korte versie. Is hoe de sleutelpas. Ik heb de dieren van zijn losgestoken jas. Want je lieve wilste pas. Hoorde nog volop met spas. Gedaan, dat is wat goed gebeurd. Samen hebben in ons wereld samen wordt gebeurd. De van de lopen elk weer van. En gedaan hoe de sleutelpas. Dankjewel. Nog een keer een groot applaus, Richie Baks. Het is aan dich. Goed, dan gaan we van 3 naar 2. Peter en Herman.
Ik wil alleen even toch het zeggen. Ronald Klaassen, de juffrouw aan te danken. Ronald en zijn zoon. De vrouw. Ja, is toch hetzelfde. Tada! Ronald, fijn dat ze in ons geluid heeft. Of ze dat nog lang deze week. Goed, ik ben klaar. Laat ons niet in spanning, vertel het ons. Ik kon het niet vertellen, Larry, maar ik wil wel aangeven dat we vanavond, maar dat vind ik, en wat de zaal en de Bertha vindt, moeten ze vooral zelf weten. Maar we hebben hier in de Renie, op de Kronkel, genoten van een Gelijnse avond. Met Gelijnse muziek, de Bertha Band en Gelijnse liedjes. Mocht je het zo beamen of niet? Het applaus is in de zaal. Dankjewel. We gaan over naar de prijsuitreiking. Maar dat gaan we doen niet zonder de jury van vanavond. Mag ik vragen? Henk Peters, Monty Chatinier, Bert Salde en Bieband Leiders. Kom naar voren, want Geer hebt toch moeten zorgen dat al die moeilijke punten bijeen moeten komen. Ze komen naar voren. Malt als eerste natuurlijk levensvuil. Henk ook. Ja, zeker. Maar ik wil ook heel graag vragen om alle artiesten die metgedaan hebben aan deze schone avond om naar voren te komen. Dan weet ik dat Kevin Quicks ergens moet zien. Marie-José Soels moet ergens zien. Kevin Oblast, hij komt als eerste natuurlijk. En Richie komt natuurlijk naar voren. Dan hebben we er al 3. Kevin zit er ook komen. Natuurlijk in ons hart zijn Thijs Arts en Gwen Dome. Ook bij ons. Missen we er nog ene? Ja, Armand. Hebben ze er allemaal? Ja, zit er. Ik denk het wel, Sinterklaas. Zit er net zo niks van. Maar dat dan zie je. Hebben ze allemaal die eng? Beste lieve Kronkel, beste lieve Renie, mag ik nogmaals, en ik val in herhaling, een geweldig applaus voor de Bertha Band, maar zeker ook voor de jongens en meisjes die het mogelijk gemaakt hebben om weer zo'n schone Gelijnse avond hier te realiseren. Een applaus in de zaal voor u allemaal. Ja, en dan moet ik de
de microfoon overdragen aan de voorzitter. Aan de voorzitter Larry staat de zweten om in de werken. Maar het is een ene man, die moet dan alle punten om bijeen verzamelen. En als het moeilijk wordt, moet er ook nog door links en rechts. Ja, goed, we hebben. Wat blijft? Echt waar? Ja, je zou zeggen, wat ik niet, houd de spanning hoog, hè. Ik kom de buurt graven aan de voorzitter van de jury. Geef een geweldig applaus, Rint Tunnel! En zo komt het gewoon vertellen. Dat nummer 1 is geëindigd. Marie Zoosons met Yes, kom! Dat haven dat met lucht, dat hele weer met angeren, het schiet en voelt dat leuk. Je loopt het vuur, geeft dat was de Rosstad. Ja, het werd niet in het hartje en ik had in ganse wereld staan. De stoppen terug, die denken er maar gekken. Allemaal! We pakken hem in land en gaan in vlammen. We pakken hem in land en komt er tegenaan. Vooral je staat vuur in het bezammen. Ja, we pakken hem in land, want jij er staat in brand. Het is de zon, het Friedeman, dat boven in de lucht. De kersenbranden van gelend, dan werd ze weer genoeg. Kijk nou hoe ze jeder feest en het verdicht maakt. Weet het van weer in de band, dat kent ze met gemaakt. Ze tussen naar de pakken. Ze pakken hun in land en gaan in vlammen. Ze pakken hun in land en gaan er tegenaan. Er staat vuur in het bezammen. Ja, we pakken hun in land, want jij er staat in brand. We pakken hun in land en gaan in vlammen. We pakken hun in land en gaan er tegenaan. Vooral er staat vuur in het bezammen. Ja, we pakken hun in land, want jij er staat in brand. Doe allemaal! La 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 Dankjewel. Waar zit je? Tegen Vliegbaard? Ik? Ja, ik ben nog aan het zingen natuurlijk. Dames en heren, geef voor nog een groot applaus. Ons wereldstad die vlamt. Marie Zoosons.
En de schrijvers, maar gewoon even spieken. Gewoon even spieken, sorry. Oh ja, je weet het alweer. Dat wordt om en om, hè. Weet ze nog? Tekst en muziek, uiteraard. Moet je eens even naar voren halen. Kom even naar voren. Wauw. We hebben natuurlijk tekst en muziek van Wilco aan de Kerk en Bas Kielen. En Wilco ook. En Wilco ook. Volgens mij zijn we daarbij aan het einde van ons GVK, ons Gelen's Vastelavonds Liedjesconcours, de 42e editie. We hebben hier nog het bedankjes voor in ieder geval onze artiesten. We maken het schone foto's, we zitten het muziek aan, heb nog het spas, blijf moelen en natuurlijk. En zorg dat onze artiesten, al onze finalisten en zeker onze slager van dit jaar ogenige aanspelen terugkomen. Dus ik zou zeggen, dames en heren, heel hartelijk bedankt voor uw komst in ieder geval. En ons wereldstad, die vlamt!